een weekend waarin Nick de Vries meer punten hellen als de beide Frieske betellen voetbalclubs, gaan wij op zoek naar de onknopingspunten. Want Heerenveen wie matig en Cambuur teleurstellend. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, dat komt dan toch. Maakt hij hem? Ja! Als hij toch zetten kan, is het de keeper die eruit komt, is het een botsing? Nee, hij maakt het dan net. Ja, dat wie een doelpunt. Alleen nog nevens mij get het doelpunt net terug. Hij is lulk, je sjugget on alles. Wat flikker je me nou? Waarom wissel je mij nou? Daar komt misschien al de 1-0 hoor, daar komt hij al. Ja, dat is Davy Klaassen bij het doelpunt. En dan ben ik bang dat het een hele zwier en een hele drege jong wordt hier in de Johan Cruijff Arena. Altijd 0-0 en welke club als eerste scoort? Ja, het is een cliché, maar dat is de gelukkigste joert. Maar hier komt de kans voor Grace, het is 1-0 voor FC Grace. Thomas Soeslof, wat een flater van Marco Tol die de bal inlevert. Oh, dit is een variant. Butterog kan het telen, die scatter en die zit er in de vier hoeken. Wilt die bal hier Lissen en dan gaat hij erin. Kudus, dit is dan slordig verdediging. Je komt vol op jou 0 maar Kudus, ja. Oh, wat is het dan makkelijk. Brobby maakt het de 5-0 voor Ajax. Ja, het weer een intro maar alleen nog met 10 doelpunten. Zien hoe mij zitten Andor Faber en Rudolf de Vries. Beetje les van wedstrijdspanning, jongens? Nee, hoezo? Nou ja, het is toch de eerste keer dat we echt mijn video binnen nou. Nee, hebben we volle vaker die in. De laatste keer, nee, net de laatste keer, maar die keer daarvoor dat Johnny hier weer mijn video. Dat wie voor de Frieske derby. Ja, het wol us vaker. Vol us dienen, maar nou wordt het inderdaad structureel. Ja, dat goed zo. Nou, en dus gast, dat is Johnny Jansen. Welkom, Johnny. Dankjewel. Ja, hoe stel ik die onkundig? Als oud-trainer van Heerenveen of als analist? Vandaag als analist. Vandaag als analist. Ja, want ik zeg die juist toevallig bij Cambuur, want ik zit hier op de tribune en daar zie je de Germa Ronnie Pander achter mij. Ja, klopt. Dan moest hij een beetje voorbereiden op deze podcast. Ja, een beetje huiswerk doen, hè? Nee, het was, ik had afgelopen week al contact gehad met Henk, of ik nog een kaartje kon krijgen. Nou, blijkbaar was hij al uitverkocht, maar blijkbaar... Dat dit via Henk? Nou, ik heb gewoon goed contact met Henk. Dus ik stuurde Henk een berichtje. Kun je nog 2 kaarten voor me regelen? Ik ga er even mee aan de bak. En dus de teammanager had 2 kaarten voor ons geregeld. Ja, en wie is dit in die Johan Cruijff Arena? Ja, dat was ook Gerry zo. Hamstra misschien even heb gestuurd. Was er nog een kaartje van mij? Nee, ja, dat was wel... Het Henk dat ik regelen. Henk regelt alles. Ja, Henk regelt alles. Overal connecties. Nee, dat was via goede kennissen van mij die supporter zijn bij Heerenveen. En die hadden wel via Gerry de kaarten geregeld. Dus dat had hij goed geregeld. Ja, want de laatste keer, dat stond de gastwierders bij de Sportcast, toen hier is Krek die kregen bij SC Heerenveen. En toen zei de van, ik kan het eigenlijk net opbrengen om naar het stadion te gaan. Maar die periode is nou voorbij? Ja, dat is gelukkig wel voorbij. Ik ben tegen Fortuna geweest kijken. Nou, dat was eigenlijk hartstikke leuk. Ik bedoel, het is toch altijd wel even spannend als jij weggaat bij de club en je komt een lange tijd niet. En je gaat dan toch weer terug naar waar je 22 jaar hebt rondgelopen. Nou, dat is altijd wel even spannend. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik het eigenlijk hartstikke leuk vond om daar weer rond te lopen. En ja, ik moet zeggen dat ik een goede eerste helft heb gezien. Dus dat was ook leuk. Fortuna? Ja, maar nee, ik ben blij dat ik gewoon er ben geweest en dat ik mensen weer heb ontmoet. Dus dat was prima. Ja. Warm ontvangst van Ferry de Haan en van Kees Rozemond. Dikke knuffel kregen. Nee, die heb ik niet gezien. Ik heb ze wel gezien de afgelopen wedstrijd tegen Ajax. Ja? Was ik sprutsen dus? Eventjes, ja, heel kort. Was ook prima. Ja, ja hoe gaat dat dan? Nou, ik kon ze niet ontlopen. Dus nee. Het was zo dat ik stond in de bestuurskamer en volgens mij is dat de bestuurskamer. En daar kwamen we elkaar tegen, handjes schudden, even heel kort praten en dan gaat iedereen zijn eigen weg weer. Ja. Hartstikke leuk, prima. Ja, want ik zeg, daar ik steen bij een foto van de 100 helden van Heerenveen. Daar hingen ze ook bij. Hè? Ja. Want daar zijn toch al hier oud-spielers, oud-bestuurders, oud-trainers die klinkt de oude... verbaasd als van... Nee, maar die de oude... Belachelijk dat hij erbij hangt. Nou, nee, dat zeker niet. Hij is toch trainer West of net? Ja, oud-trainers die hingen er direct bij. Ja. Wat me wel vernieuwd is dat Joey Veerman er net bij zit. Zit net bij de beste 100. Maar goed, dat weet ik niet. Volgens mij had dat te krijgen dat het in de tijd van corona, want supporters konden zelf dat kiezen. Ja? En dat wie in de tijd van corona en toen moesten ze dat bekend maken, konden ze het invullen op een formulier en toen spelen Joey nog maar crack bij Heerenveen. Want normaal sprutsen, dan maar Joey direct bij hing je toch? Nou ja, ik denk dat supporters op dit moment heel gek, of op dat moment heel gek van Joey zouden zijn geweest. Dus
ja, dan zeker wel. Ja, want die je toch wel bij de beste spelers van Heerenveen dat je zorgt naar de historie en de geschiedenis. Ja, maar het gaat net per se om het beste. Hè. Het gaat meer om, je kan kiezen. Waar ga je het meeste mooi? Johnny Jansen is ook net de beste voetballer van je SC Heerenveen West. Maar wel lang trainer West en misschien wel iets meer een boegbeeld. Dus daar stemmen mensen dan ik op. Dus Ja. Maar is het niet om grus op te wijzen? Dat is de bijzist? Nou, dat lijkt me wel. Als je hebt over de 100-jarig bestaan van Heerenveen en dat je er een van die 100 bent. Ja. Dat is toch hartstikke mooi, man. Daar ben ik hartstikke trots op en ik ben blij dat mensen op me gestemd hebben. Ja. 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 Nou, dan had het toch verduurt niet dat die vrouw dus even bellen had. Ja, natuurlijk. Ja, joh, ik heb wat belletjes gepleegd. Henk die ook weer. Henk, regel even. Heel wat. even. Henk heeft weer gestemd. Nee, maar dat was eigenlijk hartstikke goed om bij de club te zijn. En zeker als je daar hangt, dan is dat eigenlijk wel heel erg mooi. Ja, want ik jij niet kijk ook van die dus is de naam van Kees Rozemond. Ja. En Oude de Wieken wie het peteer. Dat is zo'n oerlist toch? Dan kunnen supporters al je forumjoentje van een de forumjoen. sportsvereniging Supporters kunnen naar vragen stellen. En toen Ja. heet Kees Rozemond ik zei van ik ben blij dat Johnny weer in het stadion west het. En ik wil gauw weer eens een kopje koffie maar niet drinken. Heeft hij al bellen? Nee, want ik heb hem dus afgelopen wedstrijd gezien. Dan heeft hij wel gezegd van kom je binnenkort een keer langs om een kopje koffie te doen. Ja, dan is dat een open vraag. En ik zei, ja, dat lijkt me prima. Weet je zo, meer ook niet. Nee, Nee. maar waar moet het dan ook in? Maar dat weet ik niet. We zullen wel zien. Gewoon gezellig een bakje koffie doen. Even bijpraten misschien. Ja, en En, wij denken natuurlijk om wat te dwan bij de club. Dat denk je dan aan als je dat jaren, toch? Dat had Heerenveen niet dat bewuste statement na die ontslag extra communiceert. Dat ze hopen dat Sto onder de club verbonden blijft. Wie toen heel ongelukkig is, maar Ja, dat hebben ze niet met mij besproken. nee, precies. Dat wie het Dus, vreemde. maar weet je, dat zien we wel. Als ik Kees mag me uitnodigen, dan ga ik naar de club toe. Dan doen we een bakje koffie en dan zien we wel waar het over gaat. Cappuccino toch? Het liefst dan. Zonder suiker. Juist. Maar Er zit suiker genoeg in. Maar als ze zeggen van, Johnny, we willen graag dat ze dat dorst. Is het dan failliet? Maar zij is nou voorlopig even geen Heerenveen. Nee, voorlopig niet. En waarom net? Nou, dat is ook gewoon zo. Ik ben eigenlijk best wel... Ik werk op dit moment niet en daar baal ik wel van hoor, want ik wil gewoon heel graag werken. Maar aan de andere kant, eigenlijk loop vanaf mijn 16e ben ik al fulltime bezig met voetbal. En nu doe ik een stapje terug en dan moet ik eerlijk zeggen dat het me ook wel heel erg goed doet. Om maar even gewoon een andere blik op een aantal dingen te krijgen. Ik ga volgende week naar Vitesse toe 2 dagen om daar te gaan kijken. Ik heb bij Cambuur een aantal weken wat rondgelopen. Weet je, een aantal dagen even gekeken. Vind ik echt hartstikke mooi. Of met mensen kletsen over voetballen. Nou, en daar heb je als je toch in het hele week met voetbal bezig bent bij Heerenveen, zoals ik dat heb gedaan, kom je daar te weinig aan toe. En nu heb ik daar eigenlijk echt de tijd voor. Het doet me eigenlijk hartstikke goed. Maar bovenal wil ik gewoon weer werken hoor. Maar het is ook gewoon leuk om even een stap terug te doen. Om even anders te kijken naar een aantal dingen. Nou, wedstrijden bezoeken, dat eerlijk is eerlijk. Ik begin het steeds leuker te vinden. Ja, maar is er dan, zoals juist bij Cambuur, Tjingreens, echt als taskoger? Of ben je eigenlijk dan together met Ronnie om het analyseren? Beide. Ja, beide. Weet je, je hoopt... op een gegeven moment, de tweede helft, toen gingen de supporters van Cambuur wat achter staan. En dan, dat vind ik mooi, weet je zo. Ronnie en ik zeiden tegen elkaar, we zitten daar op de tribune. Hey, Johnny, maar wat mis je dit ook, weet je zo? Ja, joh, ik zeg, dit is toch gewoon fantastisch. Vond ik echt mooi als je voor een wedstrijd, dat stadion loopt vol, de sfeer in dat stadion begint te komen. Je komt het veld op met elkaar en dat is gewoon zo gaaf, goed gevoel. Er staan eigenlijk ook nog opmerkingen naar die taak kregen. Want ja, mensen herkennen daar natuurlijk als ooit Heerenveen trainer de hele jou. Ja, ik zou je vertellen, was wel heel leuk. Ik had contact met Henk gehad om te zeggen, nou, ik kan een paar trainingen bij jullie komen kijken. Ga lekker op de tribune zitten, mij zie je niet. En dan Henk zei, nou kom je voor de tijd nog even een bakje koffie doen en dan kletsen we nog eventjes. Nou, dus zo is dat eigenlijk ook gegaan. En de eerste keer zat ik met Henk zijn zoon helemaal bovenin naar de training te kijken. En Henk zei, maar de volgende keer moet jij op de hoofdtribune zitten tussen de supporters. Ja, ik zeg, geen enkel probleem, hartstikke leuk. Dus Henk naar de jongens toe van, nou jongens, zeg het maar. Weet je, zeg het maar. Niet boos worden jongens, hè. Maar dit is mijn maatje en hij komt even een traintje kijken. Oh, je bent welkom en leuk. En nou, was eigenlijk, moet ik eerlijk zeggen, was hartstikke goed. Het was prima ontvangst. Dus leuk. Blij mee. Ja, hoor. Het kan ook wel normaal. Ja, natuurlijk. Ja, en zo Zo hoort het ook. Ja. Ja, hoor. Maar want dan, ja, de muziek is dus wedstrijden, vooral in het weekend, maar verder dus eigenlijk niks. Zo. Nee. Zo. Hij zei het gewoon even. Nog een goede Netflix-tip? Ja, Ik heb nog een leuke altijd- serie. Nou, ik heb het wel druk hoor.
het is wat ik al zei, je gaat in gesprek met mensen, je gaat trainingen kijken. Daar ben ik altijd wel druk mee. Ik ben op dit moment, ik ga mijn huis verkopen in Noordwolde, dus die ben ik helemaal leeg aan het halen. Dus daar heb ik het hartstikke druk mee. De kleine meid is natuurlijk thuis, of die gaat naar de kinderopvang, maar als ze thuis is, dan vind ik het ook prachtig mooi om lekker thuis te zijn. Ik zit wat op de racefiets. Nou ja, het huishouden moet ook van alles gebeuren. Nou ja, zo run je dat met elkaar. En, nou ja. Maar je had wel bijna bij Telstar getekend, toch? Of is dat nooit echt heel serieus geweest? We hebben wel serieus contact gehad met Telstar, maar dat is verder niet tot niks gekomen. Nee, maar dat hier wel kin. Geen zin in. Nou, dat is niet waar hoor. Je bent een stofzuiger. Ja, Ik jou het vak door de stofzuiger. Nee, maar waarom ging dat niet door? Dat is wat meer de vraag eigenlijk. Nou, volgens mij hebben we het daar vorige keer ook al over gesproken. Weet je dat... Nee, dat was daarvoor. Financieel zaten we met elkaar te kletsen, of de club met mijn zaakwaarnemers. Ja, dat was wel een verschil. Nou ja, dat kan, weet je zo. Dus, maar heel eerlijk, het plan wat ze hebben, dat sprak me wel aan. Maar goed, je wil er wel met je gezin naartoe. Dat is wat ik gewoon ga doen. Ik wil er graag met de kleine meid en mijn vriendin naartoe, naar een club. En nou ja, er kwamen gewoon heel veel dingen bij kijken waarvan je denkt, ja, dat past niet. Nee, maar KKD is daar net te min. Nee joh, verder van dat. Nee. Verder van dat. Ik wil het liefst gewoon weer elke dag op veld staan. Dus nee hoor, dat is geen issue. Maar ja, je wil ik net tussen die hoogovens daar in naar Muiden zitten, dus dat snap ik dan ook wel hè. Wat is erger, Tata-Steel of Saudi-Arabië? Ja. Nou, maar dat... ik moet eerlijk zeggen dat ik had daar gewoon een goed gesprek gehad. Alleen er waren andere dingen waar we niet uitkwamen. Klaar. Nee. Klaar. Goed, Heerenveen, daar wie is in de Johan Cruijff Ja. Arena, want Heerenveen die speelt in Ajax. En volgens mij is dat altijd de minst leuke wedstrijd van het seizoen. Of hier is zo van tevoren was er iets van, nou, misschien is Ajax wel te pakken. Nee. Nee? Nee. Nou, ja, je hoopt eigenlijk als slagjouwer, als commentator bij zijn wedstrijd, vooral op een spannende wedstrijd. Want daar kun je dan echt leuk verslag van doen. Ja, en Henk Nijsvaart, die de laatste jaren eindigt het altijd in 4 wien. Tattoos in Jochen, wie de laatste keer, Daniel Brandis, 0-1. Ooit nog een keer fjouw, toen wie Johnny Jansen nog trainde. Tattoos in Jochen. Tattoos in Jochen, weer de laatste overwinning in de Johan Cruijff. Zien ze dat nog in groep zoon? Nee, dat is weer ander, misschien wel. Oh, dat is wie anders. Ja, nee, maar goed, Heerenveen is in principe altijd kansloos bij Ajax. Maar nou helemaal natuurlijk. En zo Ajax wie het in Glasgow Rangers is al echt heel goed, hè. Dat is echt denk wow, je bent benijd hoe. En ze spelen nou in Cambuur en seniorenploegen, wie het wel aardig. En wie het wel speelt wel leuk. Dan spelen ze in de Champions League, dan ben je benijd wat voor niveau ze dan komen. Wie natuurlijk echt een wervelshow die eerste helft. Ja, wie het hier Heerenveen Wessa. Ik speel ik collega's, hè, zo'n Mike van Wij van de Telegraaf bijvoorbeeld, zo'n heel seizoen Ajax volgt. Hij zei, Rolf, je gaat geen enkele ploeg winnen. Nee, ik denk dat Ajax zo misschien wel bij de ontzettend beste 4 ploegen van Europa jet. In deze vorm. Dat vind ik wel een misvatting. Want ploegen als Bayern München, Manchester City, Paris Saint-Germain, dat ben wel ploegen die, dat is dan wel Trace Hegen. Maar ik ben wel benieuwd hoe dicht ze daar in zitten nou. Dat benadert denk ik intussen wel. Maar dat maar wij nou wat. Maar goed, nou hebben we het al heel lang over de Ajax. Nee, ja. Maar nou even vanuit het gezichtsveld van SC Heerenveen. Hoe wie Heerenveen? Ja, dat vind ik wel echt wel moeilijk. Want aan de ene kant is je van, Ajax is fantastisch. Hoe kun je dat zien wapenen? En aan de andere kant, ja, dan ben ik wel 2-3 goals. Je denkt, dat stie ik net geweldig. En is het dan misschien een beetje naïef hoe ze steen? Je wist hoe Stietje in Ajax wapen je moest. Want hij heeft vorige week heeft verteld hoe Cambuur het dwam moest. Of hoe Cambuur het dwam had hier. Ja, dat was vrij kritisch hoe Cambuur. Eerlijk is eerlijk. Ik voel echt het verschil. Ja, dat viel misschien een beetje flauw, maar ik voel hoe Ajax speelt. Je Cambuur echt wel oorzaak dan hoe Ajax speelt. Je Heerenveen in de qua kwaliteit. Het knallen erop, alles roen. Ja, hoe maak je daar als Heerenveen zijn en nou het spelen dan? Ik bedoel, die eerste goal die valt ik wel een beetje omdat Van Aken en Kijp wel heel veel roem te laten ontdaar iets. Maar aan de andere kant wie tik, hoe trein schieven, bal bij het warpeel bij Klaassen en tikt hem erin. Maar dat wie vorige week net hoort, ja? Ja, wel, natuurlijk wel. Die eerste jaloeren had hij toch helemaal net z'n volle kansen hoorn. Nou, wie het van de eerste minuut en die eerste goal valt ik nog. En dan in de 16 minuten een 2-0. Het zie ik wel 8-2 wijzig in of zo, hè. Ja, ik vond het wel echt een oorniveau. Maar wie net heel verdedigend van Heerenveen? Ja, maar... Ja, dat vind jij wel, hè? Met 5 Ja. achterop, hè? Ja. Hey, Johnny. Dat wou jij niet lezen, hè? Want er wie ooit een moment toen Johnny Jansen nog trainer wie van je... Ik weet het nog heel goed. Dat en wie... Arie de Boer ging naar Johnny Jansen daar de Faberskoring. En hij zei 5-3-2 ging hij spelen. Dat wie het idee. Nou ja, dat wie- en zo sterker voelt het nog, helemaal niks. Nee, nou ja, Heerenveen hier een hele knappe start van de competitie. Volgens mij hing je hem toen nog net verlen. En Ajax waarschijnlijk ook net. Dus het wie nee, waarschijnlijk net. Of het wie in elk geval op papier wie het een topper toen. Volgens mij wie Ajax 1 en Jim Stien toen vierde of zo. Zei iets. Jim hier in elk geval nog net verlen.
En dan ga je erheen naar Amsterdam. En dan, toen zei de ik wil eigenlijk maar 4 verdedigers voetballen. En dat wie doe voor de allereerste keer. Ja, je hebt misschien een paar keer op traind. Maar eigenlijk wie het voor de allereerste keer 4 verdedigers. Wilt je daarvoor... Ja, eigenlijk, je hebt nog geen punt lezen litten. Waarom ga je er net uit van eigen kracht? Dat wie mijn punt. Ja, en of je nou met 3-0 verliezen omdat je met 4 verdedigers speelt, of dat je met 4-0 verliezen omdat je met van eigen kracht uitging, gewoon met 3 onvallen. Maar als nou bijvoorbeeld terugwerkt naar kracht nou toch hoe onnozel dat is? Op eigen kracht naar de Johan Cruijff Arena te gaan? Ja, dat is echt heel nice. Ja, weet je, dat had ik zelf wel. We hebben natuurlijk, waar ik zelf een keer verantwoordelijk voor was als coach zijnde. Hè, toen nam ik het over Olderiekerink, speelden we 4-4. En daar hadden we echt het gevoel van, als we kunnen counteren, jongen. Dat weet je ook, hè. Als je de ballen, die hebt meer dan Ajax de bal in de arena, dan doe je het fantastisch eigenlijk. Maar dat je kunt counteren, dat je ballen kunt onderscheppen. En dat je naar voren kunt spelen. En dat je dan echt lopers op het veld kunt hebben. Ja, als je daarin terecht kunt komen. Volgens mij stonden we toen 3-1 achter in de pauze. Maar daar hadden we echt het gevoel van, jongens, maar het is mogelijk. Het is gewoon mogelijk, omdat die ruimtes er zijn. Nou, en dat gebeurde dan die wedstrijd, was dat zo. En daarna hebben we bij Ajax gespeeld. Was ook voor mij de eerste keer dat Joey daar speelde. In de baas stond. Voetballen we leuk mee. Maar uiteindelijk verlies je hem daar. Weet je zo. Maar voor mij is wel het gevoel van, kom je in gevecht? Kun je met elkaar met strijden om een bal te veroveren en dan naar voren te spelen? Ja, maar ze wieren gewoon zelfs Ajax is zo goed. Je krijgt net iets de kans om te schoppen. Dan ben je alweer fort. Ja, maar dat is eigenlijk waar je wel in terecht wilt komen. En die vraag stel ik me dan zelf ook af. Verdomme zeg, waarom komen we niet in gevecht? Dat is misschien wel de grote kwaliteit. Maar misschien ook wel een beetje angst van Heerenveen. Hè? Waar ik zelf mee te maken heb gehad. Misschien was dat afgelopen weekend ook wel zo. Dat er een beetje angst is. Maar kom op man. Vreet ze op, weet je zo. Dat gevoel. Ja. En daar zit natuurlijk wel iets in van, kom je echt in gevecht of niet? En nu kwamen ze gewoon niet in gevecht. Nee, maar omdat ze onvollend druk zetten, het wie eigenlijk twijfel je tussen echt vol druk zetten of net. En dat je ze maar even als je Daley Blind een meter erom te jouwen, ja, dan kun je heel makkelijk de onderuit combineren. Ja, en dan iep je ze van links en naar de rechterkant. Ja, en dan is het gevaarlijk. Je moet ze kwamen inderdaad was zo dus net echt in de duels. Nee, niet echt in gevecht en dat is wel jammer. En toen Ajax eigenlijk na de 2-0 wat slordiger werd, weet je, dan zie je ook dat, en dat is waar we het een beetje over hebben, kun je dan de bal onderscheppen. Ja, dan zie je ook dat er wel heel veel mogelijkheden zijn om goed te kunnen counteren. Ja, en daarin moet je gewoon, zeker de 2-1 maken. Ja, als Moshi de 2-1 maakt, dan wordt het een hele... Dat wordt een orde wedstrijd. Dat is natuurlijk 100% flauwekul, helemaal in dit geval. Ik heb echt ontzettend irriteerd aan Edwin van der Graaf, die net 2 keer Gil jouwt aan Alvarez. Noppetek toch, Leeuw, hè? Ja, maar dat wie toch echt belachelijk. En vooral die uitlees daarna. Ajax zie je 100% met zijn man in gaan wonen, maar Jochem misschien nog wel. Dus daar gaat het net om. Maar hij maakt gewoon... Hij trapt die bal toch vast. Dan jouwt toch 2 keer Gil. Wat is dat nou? Ja, dat vind ik echt bloedirritant. Maar ja. Het gebeurt. Hij had nog naar de skizocht geweest, toch? Ja, Koft. in het hokje van de skizochter had Edwin van der Graaf nog even niet line. Ja. Hij zei, wat zei hij weer? Van de Graaf de skizochter, die zei, als ik dan die 2 keer geel heb, dan moet ik heel wat uitleggen. Ja. Nou, nu ook. Ja, nou ook, ja. Maar ja, nou minder, want het is nou voordelig voor Ajax. En wie het nadelig voor Ajax West, dan wie de volle meer meest hinnen van, et cetera. Ja, het is dan wel... discussie, hey, Juster, gewoon bij PSV, RKC. PSV, RKC, inderdaad. Die keeper van RKC, wie wil lult. Ja, en Kramer, Michiel Kramer, wie ik net echt happy. Hè? Ik denk, je had ook wel zo aan dat de KNVB spelers kost toch uitspraak niet ze die in haar. Ik denk dat zo voor Cambuur dan misschien nog positief wijzen kunnen, want Cambuur speelt het in RKC. Zonder Kramer dan. Nou ja, misschien die fase en ik wel, want ik bedoel, ze varen een vlier hoor, Juster. Ja, die fase die Guzebujuk had die fout maken bij Feyenoord PSV, maar die handsbal en die penalty in die wedstrijd toen. Zijn Kramer. Wie een goed makertje. Ja. Wie Kramer zou hetzelfde? Oké. Jongens, we dwalen af. Want PSV RKC boeien. Precies, PSV RKC, waar hebben we het door, jongens? We hebben het door Ajax Heerenveen. Eerst even Jere nooit wat Kees van Wonderen en Oude Insight, Sjen Roloff. Nee, ja, het zijn zware avonden op het moment dat Ajax hier gas gaat geven en geconcentreerd zijn en scherp. En daar hebben ze enorm veel wapens en mogelijkheden om je het heel moeilijk te maken. Aan de andere kant, je ziet dat ook als je wordt getest als team en individueel. En dat is ook interessant, want je kan ook zien hoe jongens zich houden of jongens kunnen voelen van, hé, maar wat kom ik dan nog tekort en wat wordt er gevraagd? En nou, als we dat met elkaar weten te vertalen, dan heeft het wel zin. Ja, Johnny, hoe sjost nou SCRV? Want ze staan sportief jongens, staan ze er goed voor. Ze opereren vanuit een hele hechte verdediging. Hoe sjost nou het spul van Heerenveen?
Nou, ik heb zoals tegen Fortuna. Fortuna die zakte in die wedstrijd enorm in en liet Heerenveen ook voetballen. Nou, toen zag het er gewoon verzorgd uit. Terwijl ik vond dat Fortuna daarin heel weinig echt deed. Maar het ziet er wel verzorgd uit. Maar er zit gewoon een duidelijk herkenbaar idee achter. Nou, maar ik vind het niet dat je zegt van... Goh zeg, ik ga op een puntje van mijn stoel zitten. Het is net sprankelend. Dat heb ik niet. Maar er zit wel iets heel herkenbaars in. En in het voetballen, de manier hoe ze willen voetballen... ik denk dat ze daar nog gewoon tijd voor nodig hebben... om dat echt goed voor elkaar te krijgen. Nou ja, en je hebt... Dat vind ik wel hoor, hoe je ernaar kijkt. Vorig jaar speelden ze natuurlijk, na mijn ontslag kwamen ze ook met 5 man achterop te spelen. En toen speelde Dreesfiets vaak als een jongen die ervoor en daarnaast kon spelen. Hè. Ja, dat geeft je wel wat meer mogelijkheden. Weet je, die zorgt dan net even wat voor meer voetballen. Alle andere 3 jongens zijn toch meer centrale verdedigers die gewoon naast elkaar kunnen spelen. Maar een stapje naar het middenveld toe, dat doet Pavel nog wel eens. Hè, dat hij het middenveld instapt. En misschien wil de trainer dat ook niet hebben. Hè? Maar zelf hou ik daar wel van. Weet je, zoals Dreesfiets die rol vorig jaar invulde. Ja. Met, We hebben het al een paar keer zo van, ja, we hier nooit verwacht dat we het C-seizoen, maar we missen Dreesfiets. ja, Maar dan is het altijd een soort van, Dreesfiets kan echt heel goed voetballen. Ja, dat vind ik ook. Bij hem zit het puur in focus. Als hij echt altijd gefocust is op datgene wat balbezit en ook in het verdedigen, dan heb je gewoon echt een goeie. Maar dat is te weinig echt gelukt. Ja. Ja, maar tot van wonderen nou echt dingen bij Heerenveen waarvan zo zou is van, ja, verrek, dat hier ik misschien echt wel zou dwammatten. Ja, maar hij heeft gewoon een heel andere ploeg. Nee, maar los van de spelers. Daarvoor sta ik gewoon te ver vanaf. Ik bedoel, wij waren ook soms heel aardig en soms ook gewoon dat je denkt, wat zit ik naar te kijken? Dat gebeurde. Volgens mij is dat nu ook wel gebeurd in het seizoen. Hè? Van, wat zit ik naar te kijken? Maar wat er staat is wel een compact elftal wat zeker met elkaar op de nul wil spelen. Weet je? En dat hebben ze gewoon heel erg goed gedaan. Nou, wij hadden een ploeg wat als je kijkt naar de kwaliteit, dan doen we een beetje hetzelfde. Weet je? We maakten het compact en je probeerde vanuit daar toch ook dingen te creëren op de counter. Nou ja, of een tegenstander laat je toe om te gaan voetballen. Ja, en dan krijg je dat wat tegen Fortuna gebeurt. En dan kom je op de helft ook van de tegenstander te spelen. Ja. Maar hij speelt nou echt heel consequent, altijd met 4 verdedigers. Ja. Daar heeft het ik wel een paar keer die in, maar hij heeft een heel soort kritiek kregen vanuit de kant van mij. Maar van, heeft dan misschien echt iets van, nou ja, misschien hier dat gewoon trots zetten, maar gewoon echt, zat ze nou echt voetbal? Nee? Helemaal niet. Had ik de types toch niet voor? Welke spits had ik dan? Had ik 2 spitsen? Nou, moet je me even helpen. Wie was die in de rekker weer? Henk stond in de Henk spits. natuurlijk, Henk Veerman. En daarachter Rijn Smit. Nou ja, die... Nee. Even heel zwart-wit maken maar, nu, hè? Ja. Maar die waren er toch niet? En wij hadden buitenspelers. Ja. Dus 5-3-2 spelen, dat was op dat moment ook niet echt aan de orde. Ik bedoel, want Maar dan is toch maar Henk Veerman en mij Mitchell, bijvoorbeeld Mitchell van Bergen. Dat hier toch kind, Henk als onspeelpunt en dan dat had gekund, maar Mitchell is toch gewoon... Mitchell is degene die vanaf de zijkant toch het meeste rendement heeft. Ja. En als je puur kijkt naar de kwaliteiten van spelers, dan is Mitchell toch gewoon de rest buiten. Ja, dus daar kom ik ook gewoon niet aan. Daar hebben we ook naar spelers voor opgehaald. En dat was de manier hoe wij wilden voetballen. En dat is prima. Maar het is natuurlijk wel zo dat op het moment dat ik ontslag heb gekregen, hebben ze Van Hooijdonk en Sar gehaald. En dat zijn wel 2 spitsen. Nou ja, en Joost van Aken erbij gehaald. Dus er ontstaan er gewoon een heel andere nieuwe situatie. En Musaba en Stefanovic waren niet het eerste half jaar dat je zegt van, goh, we hebben een enorm rendement gehad, we waren ze goed. Mm-hmm. Dat was gewoon niet zo. En die jongens die eronder zaten ook niet. Dus ja, dat ze op dat moment tot een keuze zijn gekomen om zo te spelen, die begrijp ik wel. Want uiteindelijk is de lijn zeg maar van negatieve resultaten weer wel doorgezet. Weet je, zo na de winterstop is het natuurlijk even slecht gegaan. Maar uiteindelijk zijn ze een ander systeem gaan voetballen, omdat het ook paste. Sar die kwam maar heel vaak als linksbuiten te spelen. Maar Sar is geen linksbuiten. Nee. En dat hij ook nog achter zijn bek aan moet lopen. Ja, Sar moet je mooi zetten waar hij nu op voetbalt. Dat is een grote kwaliteit. Dus je kijkt ook naar van wat heb ik nou eigenlijk? En daar ga je een elftal van maken. Doe is het antwoord eigenlijk dat Cambuur het misschien wel beter die het in de Johan Cruijff Arena als Heerenveen? Nee, dat is scorebordjournalistiek. Ik vind wel dat Cambuur, zoals ze daar vorige week spelen had, dat een prima wiersewest had. En ik ben net met Roelof Wiers, wat Roelof vorige week zei, dat Cambuur daar 4-3-2 spelen je matten hier. Want ik denk dat je nou dit weekend ik weer zien had dat niks uitmaakt. Ja. Ja,
papegaai op mijn schouder, maak ik mezelf een helly dan? Nee, toch? Nou, Dan kist ik niet ongeluk, Jan, nou, na dit weekend. Nee, natuurlijk net. Wat een onzin is dat. Dat is toch compleet, dat is toch appels met peren vergelijken? Maar dat voest vooral Ajax heel goed. En Vlien wieken minder goed. Dat wie Ja. het verschil. Ja. Goed zo. Dan het debuut van Simon Olsson. Ja. Hoe die het? Nou, onder bal is dat wel echt wel een goede voetballer, maar zonder bal denk ik wel eens, hier dan al wat dan ga ik toch blijven misschien Halil of iets, maar ja, die wies kost. Ja. En hij is nog wel interview, toch, naar Ouderin? Ja, Olsson. God, dat wie wel echt. Ik heb slechte interviews die in wat dissen. Ja, er is behoorlijk wat slechte interviews. Ja. Maar Lag dat aan jou of lag Precies, ik toch gek, jongen, papegaai. Maar misschien ook wel aan mij. Ja, misschien ook wel aan mij. Ik was niet in vorm. Nee, Ook maar is dat witte Johnny. Dus, Ja. Ja. hè? Oh, we hebben ook wel eens zulke slechte interviews gehad. Maar dat lag ook niet aan mij, jongens. het leidt eigenlijk in de regel altijd over Roelof. Ja, nee, maar er kwam helemaal niks uit. Toen hij presenteerd was, die Olsen, toen wie zit hij erin? San, Viking Zweedje noemen en maar een grote lach. En nou zie je er echt een vogeltje noemen. Dus ik kan Ja, hier krijg maar 4-0 verlen natuurlijk. Ja, dus ik snap het ook wel. Ja. Dan, nog genoeg over Olsen. Ja, ik denk dat wel dat de versterking is op zich. Ja? Dat wel. Ja, het is wel een aardig voetballer. Oké. Ja. Dan Noppert. Want ja, het wordt net lang meer. En dan tromgeroffel. Want dan wordt de definitieve selectie bekend maken toch de bondscoach Louis van Gaal. Wat denkt u? Zit hij erbij? Ja, dat vind ik echt heel lastig. Nou, zal ik het doorzezen? Ik zeg ja. Ik. En waarom zeg ik ja? Waarom zou Louis van Gaal Noppert erbij heljen? En hem dan een paar dagen later weer opvalt te letten. Hij wil, denk ik weten, wat voor jongen is dit eigenlijk? Ken ik die erbij broeken? Hij is grut, hij is enorm lang. Hij heeft een enorme reikwijdte. Misschien om als belening om Sjen te litten van, nou ja, Noppert, best op een goede wei. Ik volg je die. Maar we keeperen die er nou aan uit. Ja. Ja. En hij Het ken. circuleert nou Nee, trouwens net een als penalty-serie. Hij is die zoen van de Jereveen A1. Zijn Ajax A1. Maar Noppert op een goal. Wie was je trainer? Hey, was jij dat? Koek. Nou ja. Oké. Maar Dat was jij bij. Dat was- heb jij wel vaker slechte interviews, hè? Jongen. Heb je wel vaker slechte interviews? Wie won er dat jaar de beker dan? Ja, dat waren we ook. Oh ja. AZ uit, hè? Hè? AZ uit doet dan. Nee. Nee. Finale? Nee, niet? Oh, dat is een ander jaar. Dat was wel later. Maar inderdaad, toen pakte hij 2 penalties. Maar is het een penalty killer dan? Ja, maar met zo'n rijkwijde en zo'n grote kerel. Ja man, ik bedoel, als Andries gewoon de focus heeft, kan hij dat echt goed, denk ik. Ja. Maar jij, ik heb gehoord, jij bent trainer van hem geweest. Heb je? Ja, bij de A1 toch? Ja. Had jij toen al verwacht dat hij misschien ooit een voorselectie... Nou ja, laat het anders zeggen. Had je Nee. verwacht dat hij deze ontwikkeling zou meemaken? Nu nog ook. Nee, maar weet je, in die tijd was het wel zo dat iedereen zei wel, talent. Maar ik denk dat Andries in die tijd gewoon echt op zoek was ook wel naar zichzelf. Weet je, zo van, wie ben ik? Weet je, zo van toch wel een hele jonge jongen. Komen net uit de puberteit. Weet je, zo een beetje van op zoek zijn naar zichzelf. Focus. En focus bedoel ik me mee van, hey, ga ik er echt alles uithalen wat erin zit? Of doe ik dat de ene week heel goed en dan word ik weer afgeleid omdat die trainer me op een kloot heeft gegeven. Dan zak ik weer eventjes weg en dan krabbel ik weer op en dan zak ik weer even weg. Dat hoort ook bij die leeftijd, weet je zo. En dat vind ik wel, dat hoort ook wel een beetje bij Andries. En Andries heeft, denk ik, vanuit die omzwerving die hij heeft gemaakt, echt wel het besef gekregen van, ja jongens, er moet iets gebeuren. En zeker ook het gevoel krijgen van een trainer van, die heeft vertrouwen in mij. En dat doet bij Andries ook heel erg goed. Nou ja, en Andries heeft, dat heeft hij ook verteld. Hè? Trainer had hij bij Vodja had hij zo'n trainer. En nu heeft hij met Kees van Wonderen zo'n trainer die vertrouwen in hem heeft. Nou, en ik denk dat hij een geweldige indruk op het veld achterlaat. Maar ook gewoon hoe hij dat verwoordt. Ook waarom hij vindt dat hij Alvarez een rode kaart had moeten krijgen. Dat is typisch Andries. Gewoon boom, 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 boom. En dit is het. What you see is what you get. En dat hou ik ook wel van. Ja, hij werd ook geïnterviewd daar de tijd. En dat zei Jeroen Gruter volgens mij van de NOS. Die zei, nou ja, hier stiek wat hele mooie reddingen nog. Ja, daar heb ik geen flikker aan. Nee. Vind ik wel mooi. Ja, precies. Maar dat is... Goed interview is dat trouwens. Ja, maar zo is Van hij ook Jeroen gewoon. Ruter. Van Jeroen Gruter. Ja, het kan dus wel, ja. Ja, Het kan dus wel. Maar vies het terug dat hij bij de voorselectie zit? Ja, dat weet ik niet. Hij heeft gewoon een goede indruk achtergelaten. Simpel zat. En dat ze die keuze maken, er staan 5 keepers daar op de lijst. Nou, ik denk dat het gewoon een geweldige beloning is. En hopelijk zit hij erbij. Ja. Wat zou een reden wezen kunnen dat hij er inderdaad bij zit bloot? Ik denk omdat hij gewoon potentie heeft. Net, Echt potentie. net puur vanwege de penalties. Want dat is Nee, natuurlijk de theorie die het vaakst... Nee. Dat denk ik eigenlijk zo in wol. Ja, dat denk je dat wel? Ja, denk ik. Ik denk dat Maar als hij dat de degene... hooghoed van... Ja, dat zou en kunnen. misschien neemt hij wel jouw keepers mee.
Waarheen? Het WK. Naar WK? Ja, ik denk dat hij... Ja, dat is allemaal een beetje glazen bolwerk, hè. Maar daar zitten we weer. Ik denk dat hij van de komende vreed wordt bekend wat de selectie wordt van de 2 Nations League wedstrijden in Polen en België. Ik denk dat hij dan ik jou op mij neemt. En dan wil hij, wat kijk ik ook een beetje zo op, een beetje in actie zien, ik een beetje mijn pijltjes zien. En op basis daarvan denk ik dat hij wel een oordeelt van ik neem hem mooi. En misschien neemt hij dan ik wel jou wel mooi. Maar ja. Nou, dat leeuw ik net. Want als hoe het een keer te kosten ging van Big Leagues een Guus Stil of zo. Ja, maar normaal gesproken maar 23 spelers maar hè, vanwege de situatie rondom corona en maar nou 26 spelers maar hè, dus dat is al wat trein meer dan gewoon wij. Dus dan denk ik dat hij misschien die in een veel spelen misschien wel opofferen kan. Maar... Hey, wat was dan maar voor jouw keepers op een eindtoernooi? ja, weet ik net. Dat je dan kiezen maar dan Guus Stil die lid nou niks zien, dus dat je kiezen maar tussen Joey Veerman of Andries Noppert. Nou ja, als vierde keeper. Maar ja, één goede keeper, nou, die kan blesseerd rijtje. Ja, stel voor hij gaat redden. En er zit één stand-by in Nederland. En die bedoel ik het wel mooi. En dan die vierde, dat is dan Noppert, die is van penalty. Nee, dat kan de derde keeper wel wezen. Maar dat ken ik Noppert wezen, maar ik 3 keepers maximaal. Hoor op, hoort ik in 4 keepers mij. Nou, orenvraag. Waar van die orenkeepers is beter als Noppert? Is Sillissen beter als Noppert? Ja, hij plukte juist wanneer wie het sneuren, plukte die wel een mooie bal uit cruising. En hij is wat ongedwongen, hè? Andries is er gewoon een jongen met, denk ik, nogmaals herhaal ik, hij speelt sinds vorig jaar echt, dat hij zich ook echt kan laten zien in de Eredivisie. Heeft hij geweldig goed gedaan. Hij zet zijn lijn nu mooi door. Ik denk dat het een jongen is met potentie, weet je, zo'n rijkwijd, wat jij al zegt, zo'n grote kerel. En gewoon door veel te keepen, jongen, dan gaat deze jongen nog hele mooie stappen maken. Dus ik denk dat hij absoluut een jongen is met een grote potentie als hij ook echt zijn focus kan houden. Ja, en dan komt elke niet on in Noordwijk met de Maseratis en de Porsches en dat soort mooie Lamborghinis. En dan komt Andries Noppert met zijn Opel Corsa. Absoluut, maakt nog geen reet uit. Nee? Hij is net zo beter als Joao Virginia. Zo. Op basis van dit seizoen zeker. Ja. Goeiedag zeg, want wat is er maar helemaal nog hoorn? Hij zegt juist er net al te best uit hè, bij die 10 goal. Ik vind het geen blunder. Vind je het geen blunder? Nee, ik vind het geen blunder. Want kijk, op het moment dat Soeslof uithelt, stapt hij naar rechts. En daardoor is hij te laat met doeken naar die linkerhoeken. Ja, dus dat hier er dus net wel matten. Dat hier er net wel matten. Maar een blunder vind ik wat oors als dit. Nou, ik heb de beelden zien. Die bal, want Soeslof die loopt naar binnen. En Jochem van het zien zit die bal dan in de kwartenhoeken. Eigenlijk, die onvallers. En hij zit die bal echt net helemaal stief in de hoeken. Het is ongeveer een meter van de peel af. Dat is het, ja. Dus geen blunder, maar wat is dan? Een fout. Foutje. Een foutje? Ja. Oh, dit is wel weer een Labrador-actie, hoor. Nee, maar dat was elke niet te vreun, hoor. In AZ, dat is een blunder. Ja. Wat hij daar doet. Ketser. Sint Excelsior, ik vind dat hij al meerdere blunders maken heeft. Ja, dit is weer wel een foutje, hè. Wat voor stoot, Johnny? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik die momenten daarvoor niet terug kan halen. Die levert die bal samen. Dat bedoel ik niet, maar ik bedoel de fouten die jij net allemaal benoemd. Sint AZ, schot van Oostman, Jordi Klaasie. Ja, heb ik niet gezien. Dus, maar wat wel, ik vind dat hij deze gewoon moet hebben. Ja. En deze die ziet hij wel. De eerste helft had hij ook. Zegt dat goed? Er kwam er hetzelfde moment dat Soeslof naar binnen kwam, pakte hij wel. Die zat nog meer op hem. Maar het is wel een. Dit gebeurt en deze is inderdaad ver van de paal. Ja, hij is een paar trainingen, jongen, dus van Cambuur. Wat van indruk maakt hij daar dan? Of weer die toen net? Jawel. Ik vond het een goede indruk achter heeft gelaten. Ja, absoluut. Ja, hij is tweebenig. Dat spreekt natuurlijk van hem. Dat is natuurlijk absoluut een pluspunt. Maar ja, hij zit er natuurlijk een balletje in te houden. Ja. In Excelsior, in AZ en ook in FC Grains kost hij gewoon punten. Net in Excelsior. Zit dat hier die ik net? Nee, Fortuna zit het zeg hier bij die goal er echt net al te best uit. Maar hij keepte die wedstrijd wel heel goed. Maar we roepen het al een paar weken. En hij zal het nou toch echt een keer weer matten. Maar hij zal nou leveren matten. En het mat haast een keer kleerwezen. Het moment dat Robin Ruiter... ik denk dat is de vraag. Mat Henk de Jong aanst net kiezen van Robin Ruiter? Ik denk dat Henk de Jong dat voorlopig net doet. En waarom dat hij volslijn het vertrouwen om Virginia houdt, omdat hij een heel soort potentieel in hem shirt, dat hij een goede keeper in hem shirt. Robin Ruiter is heel duidelijk helle als tweede keeper. En ik denk net dat Henk de Jong in is die het heel gauw zijn keeper wisselt. Johnny, daar wist er alles van. Hoe lastig is het om een keeper te vervangen? Toen heeft het natuurlijk gewoon bij Erwin Mulder en Xavier Maus. Ja, maar dat was in die zin wel eenvoudiger, hè?
Ja. Omdat er een blessure Ja, die van en Mulder. En Xavier die heeft het gewoon goed gedaan. Dus dan was de keuze daarin ook niet zo moeilijk. Het is altijd lastig om een speler dat te vertellen, hè, van dat je die keuze gaat maken. Maar dit was gewoon heel erg goed, plausibel om te doen. Ja. En nu, bij Cambuur, ja, ik denk ook dat Henk vertrouwen heeft in hem. En dat hij het potentie ziet en dat hij daarin gewoon hem heel veel vertrouwen gaat geven. Ja, maar waarom is het toch altijd een uitzondering van die keepers? Want die maakt je vertrouwen, Jan, die maakt het challenge door een reeks wedstrijden. Als de linksback 2 keer net bevalt, dan wist hij hem toch gek? Dat denk ik niet. Ik denk dat dat nog wel een beetje meevalt. Ik bedoel, als je het zo zwart-wit stelt van iemand maakt fout na fout na fout na fout, dan gaat hij eraf. Dat is ook zo. Maar ik denk dat daar ook altijd nog wel een verschil in zit. Ja. Maar het is wel op het randje nou. Nog Insa-fout of blunder. Ja. Toch? Dan moet je toch op een gegeven moment. Want Ik denk nog dat steeds het- net aan. Want ik snap het wel. Ja, en wij joggen natuurlijk net op de training. En dus je weet net... Verleden week, Luts, Henk de Jong, ik de vergelijking met Marco Bizot. Die had ik bij Cambuur keept. Wie doet nog een jonge keeper? Maken Sanon dan ook wel eens een blunderke? Ja, wij keept die nou. Het zijn jonge keepers, die maakt je fouten. Maar ja, natuurlijk zit er een limiet aan. En op een gegeven moment wordt die druk van boeten extra heeg. Dan kun je net oors. Maar ik denk dat het voorlopig nog net onder water is. Keep die nou Oké. trouwens. Bizot? In Stade Brest. Volgens mij. In de Ligue Stade 1. Brest. Verloren met 1-0. Van... Oh, Paris Saint-Germain. zo. Kijk, je zit even wat kennis aan tafel. Maar 1 goal tegen. Dat is toch wel netjes tegen Ja. Maar wie wil een poedel? Mbappé. Maar goed, Ja. Cambuur verleerd is van Grace. Het is al de tweede thuiswedstrijd die ze verliezen, Cambuur. Dit is En- de minste. Dit wie de minste. Maar ze hebben echt nog nooit een doelpunt maken in het eigen stadion. Nee. Maken ze die zwargen? Hey, ik had déjà vu naar de wedstrijd naar of de podcast naar Excelsior. Maken ze die meer zwargen als nooit de wedstrijd in Excelsior? Kijk hem naar. Ja, dit is nee. Nee. Juster wie de minste wedstrijd. Juster is er eigenlijk haast niks gecreëerd. Dat wie in orenwedstrijd in het geval. Dat wordt meer zwargelijk, hè? Ja, dat precies. Dat is eigenlijk het grote probleem. En dat wie in mijn optiek is dat net een structureel probleem. Tuurlijk, in de arena dan creëer je net zoveel kansen. Het is in AZ het Cambuur behoorlijk wat kansen creëert. Het is in Utrecht uit in de Galgenwaard wie dat redelijk. Het is in Excelsior thuis het Cambuur een bult om kansen creëert. Dus ik denk dat dat net zozeer het probleem is. En dat maakt het ook dat ik mij daar net heel volle zwaren om maak. Is het wel commentaar die mij een lach op die gezicht? Nou ja. Ja, in het begin wel. Ik hier hege verwachtingen. Dus ik denk dat we een leuk potje. Beide ploegen die kennen punten voor broeken. Maar ja, naarmate die wedstrijd dan vordert, dan verdwijnt die lach. Dan wordt die zakkert wat en dan wordt het wat een sip gezegd. Ja, en die lach die miste Henk de Jong. Hè? Even jaren naar wat Henk de Jong zei. Ik vond het net flitsend. Ik vond het slordig. Ja, en ik net mij een lach spelen, wist. En dat vind ik zonde, want wij moeten altijd mij een lachje spelen. Zeker in dit stadion. En zij zet het centraal dicht, dus ja, de winst, of de wordt 1-0 of 0-1, dat wist. Maar dat heb je zelf te kwad in. Hè. De manier hoe de goal voor jou is natuurlijk echt zonde. En dat is nou een paar keer dat we de goals doen. Ja, dan kan ik 0-0 spelen. En dan ben ik net tevreden. Hè. Maar ze speelt in de Eredivisieclub en die zetten de boel dicht. Nou, daar gaan we net goed mee om. Ja, dat zei Henk de Jong. Wie is het in het stadion? Tegere met Ronnie Pander. We beginnen even naar uw analist. We beginnen als analist, ja. Want dan zit je als analist aan tafel. Waar mankeert het vooral om bij Cambuur? Nou, weet je wat ik wel goed vond aan Cambuur, is dat ze in de opbouw kwam eigenlijk altijd de crossbal kwam aan, hè? Dus richting de linksbuiten, de rechtsbuiten of aan. Maar heel vaak werden die jongens vrijgespeeld. Ja, en dan moet je zorgen voor een overtal, dan moet je daar voor dynamiek zorgen, dan moeten er voorzetten van komen. Ja, en die kwamen er eigenlijk gewoon niet, hè? Want eigenlijk het eerste gedeelte van Groningen zakt in. En dan vond ik Cambuur eigenlijk altijd goed onderuit. Nogmaals, dat is ook een kwaliteit van Cambuur. Centrale die dribbelt in. Paulussen die maakt de dieptes, die trekt de bek naar ze toe. Er komt de crossbal naar de buitenkant. Van de water. Ja, precies. En dan moet het spel gebeuren. Ja. En aan de zijkanten waren ze met name ongelukkig. En ook dus de dreiging hebben. Dan komt er een steekbal richting de achterlijn. Ja, en dan komt er een voorzet, wordt net weer geblokt. Dus daar stopte het naar mijn idee gewoon heel vaak mee. Ja, dus de opbouw van achteruit Gier is eigenlijk helemaal net zo onaardig. Dat vond ik niet. Zeker deze wedstrijd niet. Want de ballen kwamen wel gewoon
zeker de eerste helft, heel vaak gewoon op de zijkanten, hoog op het veld. Ja, en dan moet er iets gebeuren. Nou, en dat was, nu waren de zijkanten gewoon ongelukkig. Ja, in de samenwerking met de bek was dan ook niet altijd even goed. Dus ja, en er kwamen geen voorzetten. Ja, ik wil daar wel een kracht is van Cambuur. Maar Bangura had onder de linkerkant had die Boeten, in dit geval wie dat dan Balk, die de bal onspelen krijgt. Maar Net zo lang. Nee, net zo lang, nee. Maar dan gaat Bangura de gelijk heen. Hè. Dat is wel echt een wapen. Ja, maar dat kwam er deze wedstrijd gewoon te weinig uit. En op het moment dat Bangura of Balk of wie ook maar in die ruimtes komt, om dan een voorzet te geven, was de voorzet niet goed of de bal werd geblokt. Weet je. Dus daarin stopte het ook gewoon heel vaak. Ja, en dan krijg je geen kansen en dus dan is het publiek ontevreden. En daar heeft hij zelf denk ik net van maken. Nee, ik heb me niet vermaakt. Maar op zich wel, wat ik net zei, dat herken je wel uit het spel van Cambuur. En dan zit je dat gewoon te analyseren. En op een gegeven moment zegt FC Groningen, ja, we zijn eigenlijk misschien wel blij met het punt. Dus we brengen er nog een verdediger bij. En dan spelen ze dus met 5 man achterop. En dan is er dus geen ruimtes meer voor die middenvelders om diep te lopen. Want die lopen dan constant tegen een centrale verdediger aan. Dus die ruimtes zijn er niet meer. Toen brachten ze een spits erbij. Ja, en dan zie je in één keer dat die 3 spitsen, of die 3 verdedigers, die 2 spitsen in één keer een ander gedrag moeten vertonen. Ja, dan ontstaat er dus weer ruimtes om dieptes te lopen. Ja, en dan komen die zijkanten weer vrij. Maar ja, op een gegeven moment wordt het natuurlijk ook goud zoeken, noem je dat heel vaak. Van ja, dan ga je op zoek naar geluk om die goal nog te maken. Ja, dat gebeurde dan niet. Maar er zit zeker gewoon het idee van voetbal. Dat is heel herkenbaar wat ze graag willen. En alleen stopte deze keer te vaak, vond ik, aan de zijkant. Ja, wie te volle spelers die het hun niveau net helden. Ik vond Van der Water zijn eerste basisplak. Ja, wie vierste forceert op ziek. Ja, hij wilde naar de actie. Ja, hij dus juist dan alles de gretig iets spatten van maar dat gaat ten koste van zijn spul. Ja, Hoe de hij makers zit hier in de podcast en toen zei hij, ik ben de leider van dit Cambuur. Maar hij wilde het eigenlijk te graag Shenlitten, denk ik, op het veld. Ja. Nou, dat was gisteren zeker te zien. Ja, en heel graag wilde. En hoedemakers die het 3 keer cruciaal balverlies hadden op het middenveld. Paulus Abraham die zit in de eerste helft op de peel. Dat ontstier naar balverlies van hoedemakers. Nou ja, Tol die levert die bal in bij de 1-0. Vlak daarvoor een identieke situatie. Dat Tol de bal inlevert, dat er een gevaarlijke counter uitkomt. Ja, als je dat soort persoonlijke fouten maakt, dan gaat het een keer mis. Ja. Ah, dat is maar mag je geen zwargen. Ik weet nog wel dat we op een begin van het mag je wel zwargen tegen Cambuur. Nostradamus Cup hierin. En dan zijn we van op welke positie eindigt Cambuur. En Do en ik zijn op een sectie in de plak. Nou, en op een gegeven moment Jos naar voetbal, die eerste wedstrijd. En Excelsior verlies je, dan speel je best wel goed. Fortuna win je, dan krijg je misschien wat meer. En dan zet hij wat meer. Ze spelen best wel leuk. Hè? Tot eigenlijk Arun wedstrijdje in Grace, wat we hier gewoon heel min. Dan denk ik, op basis van het spel wat ze denk ik, als ik het nou werd, die Nostradamus Cup in veel soort succes de 15 en 14, Matza worden er, want Jog en Excelsior vind ik net zo'n goede ploeg. Ik vind ook de Eagles net zo'n goede ploeg. Volendam mat dat ik nog maar Shenlitten jaren inkocht, maar ik weet het net. RKC vind ik dat wel weer heel goed. Maak je punt. Oké. Nee. Maar op basis van het vrienden seizoen, de eerste helft van het seizoen heel goed, een beetje boven stand had wat maar zit, maar goed voetbal, revelatie van het seizoen. Tweede helft van het seizoen echt heel min punten. Ja. Als je daarna joggen en je joggen dan nou naar de selectie van Schouten is vod, de keeper is vod, Bangura is uit vorm, Calon is vod, Van der Water is het nog net, Balk is het nog net, Ulrikes is nou net in vorm, Hoedemakers, Jacobs, Malheur, dat middenveld rit ik al net zo geweldig meer. Nou komt de vraag. Nee, dan komt je vraag. Op basis daarvan, laat ik het dan toch maar ondijstellen, maar je toch wel een beetje zwaar gemaakt. Want je zag wel, die tendens is inmiddels nou al wel heel lang gaande bij Cambuur, dat het minder. Dus maar je Andor, zwaar gemaakt. mag je toch die echt geen zwargen? Dat is eigenlijk de vraag. Nou, je kent natuurlijk die vorige seizoenshelden en deze seizoenshelden vind ik net maar ook al vergelijkje. Als je nou ongeveer 8 van de overspelers bent hetzelfde, toch? Nou, dus eigenlijk had je nou staan op 6 posities oren spelers. Als je vorige tweede seizoenshelden, daar hebben we het ook al vaak over. Wie Henk de Jong net? Er is dat hier sowieso een heel soort gebeurd bij Cambuur mij. En dat ben al geen excuses. Maar Cambuur wie in de winterstop al heel goed op wijs. Verslapping, totdat Henk voortrekken. Rekken die energie uit die groep. Nou is hij er weer. Nou bouwen ze naar je ploeg. Nou hebben ze juist er een stream in de wedstrijd spelen. Maar ja... het is net zo dat je elke wedstrijd kans leert binnen. Als je die kansen net creëren, dan maak je je zware meidje. En had je elke wedstrijd met 3-0 verlies omdat je de goals vist te makkelijk voor het jouwen. Prima. Ja, je jou die goals te makkelijk voor, maar het is steeds in je. Mm-hmm. Het kwartje dat valt de goede kant op. Hier zijn bij dezelfde passie en vechtelen spelen als bijvoorbeeld in AZ, dan hier het al heel oorswest. Want
Ja, het is in AZ wie het echt een wedstrijd. Juster wie het net echt een wedstrijd. En dat slaat dan ek oer op het publiek. En het publiek reageert dan ek wel lauw. Natuurlijk veert het publiek even op als er een kans is. Maar eigenlijk wie het echt hele grote gedeeltes van de wedstrijd. Wie het redelijk rustig, vond ik. Ja, begint wel Alleen achter mij wie het een helskabaal. Ja, de 2 analyseerde trainers zaten daar. Ja, maar weet je wat, maar het is wel zo dat bij Cambuur daar winnen, dan, dat is gewoon knap. Weet je zo, want als het publiek, als je die binding echt krijgt met het publiek, jongen, dan gaat het erachter staan. En dat is wel heel mooi daar. Ik bedoel... Was dat een spelen op Heerenveen? Ja, toen maar dat hadden zonder publiek. Zonder publiek was maar goed. Was niet zo knap. Nee, maar sowieso, ik denk dat, want ik heb niet alles gezien van Cambuur in de competitie. Maar toch hoor ik daarover altijd, het lees ik ook van leuk voetballen. Ja, dan is dat gewoon altijd de basis. Kansen creëren, is dat de basis om mee door te gaan. En Ulrich is gewoon een goede spits. En ze hebben het daar momenteel even net, maar dat komt wel weg. Ja, en ze hebben daar een middenvelder staan die ook gewoon een goal kunnen maken. Ja, dus AZ valt het net de verkeerde kant uit. Weet je, zo valt het wel de goede kant uit. En moet je eens kijken hoeveel punten je dan weer hebt. Dan praten we hier niet eens over, bij wijze van spreken. En nu neemt dat een beetje toe. Maar ik denk dat juist dat gewoon het uitgangspunt moet zijn is van wat kunnen we goed. Zeker. Nou ja, en daar moet je gewoon mee verder gaan. Ja, dan is het niet kijken hoe de boetespelers die het net echt hingen. Nou wie het zei dat Remco Balk binnen een jelle uren naar de kant hellewaard. Hij heeft al een gele kaart achter zijn naam staan. En hij wie er nou in behoorlijk lelijk hoor. Ik ben nog steeds wel boos, want dit wil je niet. Dit heeft pijn eigenlijk. Ja, voelt het een beetje alsof je gekleineerd wordt. Helemaal omdat het ook nog tegen FC Groningen is. Je oude ploeg. En dat dit je dan overkomt? Ja, zo voelt het wel. En het is natuurlijk ook de tweede keer. En kijk, de eerste keer denk je van ja, het kan. Maar de tweede keer, je voelt een beetje voor schut gezet eigenlijk. Heb je een verklaring gevraagd? Nee, ik denk dat het nu ook nog niet nodig is. Ik denk dat we er morgen over kunnen hebben. Maar nu is de emotie aan beide kanten, dus is beter van niet. Ja, Andor, wie het een terjochte wissel? Ik vond het een terjochte wissel. Ik weet net dat het moment dat ik terjochte weer. Oh, daar hies misschien even wachten. Ik hier het in de rust niet in. Ja, want? Nou, ik bedoel, hij ziet misschien wel zijn rede kaart om. Ziet waar de Giel. Ja, ongelukkige botsing bij de keeper. Ik snap dat je hem wisselt. Want hij ziet inderdaad zijn rede kaart om. Hij heeft een reputatie. Gifkikkertje. Die spelers van Greens, die kennen hem. Die zie je hem op. Ik snap het. Alleen nog, je hebt die jongen al een keer wisselen voor het skoft. En nou doe je dat thuis. Sinds zijn oude ploeg. We zien hele familie op de tribune zit. En tuurlijk, dat zijn al die factoren die mag net mij tellen. Maar ik vind dan mat je... Ja, dan wie het verstandiger west dat je dat in de rust die hier. Want dan die jongen kapot maken. Zo viel hij dat ek. Ja, en we lezen het voor een Johnny. Ik denk dat Henk volgens mij... ik heb het interview van Henk ook gehoord na de tijd. Dat Henk zei dat hem dit wel vaker overkomt. En dat Henk zei van, daar moet hij ook eens van leren. Weet je zo. En dan ook met de argumenten van, ja, stel je voor dat het er wel gebeurt. Hè? Want er zit al wat emotie, misschien wel wat druk voor hem op richting deze wedstrijd. Ja, dan begrijp ik dat hij die keuze maakt. Maar Henk zegt volgens mij ook heel nadrukkelijk van dat het voor hem kloten is. Dat begrijp ik ook. Hè? En dat het rot voor hem is, dat begrijp ik ook. Maar hij zal ook moeten gaan leren. Nou, en dat is een keuze die je maakt. En als trainer zei Henk heeft dat zo gevoeld van ik moet nu ingrijpen, want anders denk ik dat het de verkeerde kant op viel. Ik heb het zelf met Milan van Ewijk meegemaakt, was eigenlijk ook in de wedstrijd van Cambuur. Milan was op zaterdag voor de wedstrijd, natuurlijk met publiek. Opgefokt weer. Ja, opgefokt, gehyped, weet je zo. En Milan deed het ook heel erg goed met het publiek. Je ziet ook aan alles dat hij enorm gas wilde geven. Pakte al heel snel zijn gele kaart. Dan is het wel wachten. Toen heb ik gewacht. Ja, en er zat geen publiek op de tribune, geen familie, dus dat had geen reden hoeven zijn. Ik denk wel dat het verschil is dat hij geen recidivist is en huilenbalk wol. Huilenbalk? Zo? Hoe? Ja, dat is wel een beetje huilenbalk, toch? Ja, kom op. Ja. Wees, het interview van hem, jou wat mij betreft, omdat hij totaal geen zelfkennis, zelfreflectie had. Als je dat wil, dan weet je, ik zit in die wedstrijd. Het gebeurt nou, hij had het imago al van Swalbus en weet ik veel wat al hier. En dan doe je dit. En het is wel vaak zo. Ik ging wel, maar die mooi. Vervelend is, maar ik ging wel heel eind, maar die mooi. Want als er Heibel is op het veld, dan is Balken bij Belutsen. Ja, maar wist 100% goede keuze van Henk de Jong. Wist wat in mijn optiek de goede keuze was wie had je, want
op het moment dat Henk de Jong wisselt in de 28e minuut leidt het spel stil vanwege de blessure van Verrips. Vanwege die botsing. Waarbij ik trouwens vind dat Balk net schuldig is, want hij geeft een duel om. Ja. Ongelukkige botsing. Daar roept Henk de Jong, roept hem bij de dugout. Die zei Remco Balk, nou hij is het komende kwartier, hij is die koppen bij. En dit flikt me net. Oh ja, dat is Nee, ja. dat hij die in mijn optiek kwam. Oh, zo. Ja. En dan hier die hem stelen te kennen en hier die hem in de rust eruit hellen kennen. En die steed daarvan het hij hem eruit hellen. Die steed daarvan het hij hem gelijk eruit hellen op dat moment, ja. Volgens mij was het ook nog zo dat de spits, Ulrikes, ook nog met hem heeft gesproken. Zo van koppen bijhouden. Want die sprak hem nog een keer zo apart aan. Nou ja, en nogmaals, Henk was heel duidelijk hierin. Hij zei van ja, dit gebeurt nog vaker. En ik heb hierin de keuze gemaakt. En nou ja. Ja, maar goed, Ja, maar volgende je- week je- dan het je in RKC uit. Dan speelt het Mambimbi, denk ik. Ja, het is Remco Balk zit op de bank. Henk de Jong twijfelen nou al tussen Mambimbi en Remco Balk. Alleen nog omdat Van der Water aan de orenkant ek wie in de basis. Henk de Jong zei van nou ja, dan zet ik nou Balk de del. Ik wil net 2 naaie boedenspelers inbrengen. Maar reken je er maar op dat ze in RKC Mambimbi speelt. En wat ze trouwens ook nog die hebben bij Cambuur is dat ze Joer traint ha. En dat is ook wel opvallend, want dat zoen net. Ze zoenen vrij daar, ja. Maar naar aanleiding van Juster, het de technische staf zijn, je mag je al in melden op het stadion. Dus de vrije dag is in Lutsen. Kijk eens. Ben je ook een man van de straftraining? Nee, Heeft wel een straftraining, jong? ongetwijfeld wel eens een keer, maar niet bij het eerste. Nee, Het is wel eens een training in Lutsen misschien. Of het vrije vrije dag. dag in Lutsen. Vrije dag in Lutsen. nee, volgens mij niet. Nee? Zoals Erik ten Hag, dat je dan de spelers zoveel kilometer in litten. En Ah, dan ja, zelf achterom rennen. Er zijn natuurlijk wel eens trainingen geweest na een wedstrijd die er wat anders uit hebben gezien dan normaal. Ja, zoals Frits Korbach ooit, toch? Ja. Die ging midden op het veld zitten met een stoel. En jij gaat linksom en jij gaat rechtsom. En hoe lang wordt het nog, trainer? Dom voetballen, dom trainen. Ja. Ja. Of paaseieren zoeken met Coadiaat. Dat ken ik nog. Ja, Vlien Wiekes ziet Fouke Boy bij ons in de sportcast. En hij vertelde dat hij grote twijfels had, met name in zijn takkomst. Hij weet het nog net. Hij is toch nog wat jet, want hij is natuurlijk nog op het stadion West. Hoe komt het met Fouke? Naar je roddels, naar je wendingen, naar je geruchten, naar je verhalen? Nee, ik ga geen naar je wendingen jet. Maar ik denk wel, en dat gevoel hier, net als mij verliezen week alle jaar, dat dit het laatste seizoen is van Fouke Boy. Ja. Bij Cambuur. Ja, daar worden we stil van. Ja, maar dat toch zo toch ik? Ja, nee, Dat toch is toch Vlien Wiek al, ja, zei dus. ja, maar ja, dat wie toch wel dat dropen van dat interview had, toch? Dat hingen we toch al hier. Wel een beetje raar gevoel houden. Ik weet net. Je net? Nee, waarom is hij een raar gevoel aan houden? Nou, omdat hij bleef een beetje vaag waarom hij twijfelt en Dat woede net steeds, 2 dingen. nee. En nou ja, dat is een goed jocht natuurlijk. Nee, ja, tuurlijk. Ja, nee, Nooit te het- denken. ik heb net een waardeoordeel erover. Ik vond het net verkeerd of zo, maar de spelen het blijkbaar wat. Maar wat er dan precies spelen, dat zit net goed. Het zit net lekker daar. Nee. Dat kunnen we toch wel concluderen. Dat wel, omdat het zo vaag bedoelt en hij twijfelt door die van vierde wil. Ja. Nou ja, de positie van technisch directeur bij Cambuur komt vakant, Johnny. Nou, het is technisch manager, dus technisch het zit manager. maar een paar schalen leeg. denk ik. Dus ik weet net dat het dan onaantrekkelijk is. Nee, maar- precies. We gaan ons heel vaak melden. Dus is het juist al op de tribune. Komen we bij de prognoses, jongens. RKC Cambuur, hoe komt dat? Ik denk correct als vorig seizoen een hele gniepige, stiekeme 1-0 overwinning. Oeh, doelpunt. Nou ja, voor hier wie het kalon, dan doen we nou Mambimbi. Mambimbi. Ja. Oké. Johnny? 1-2. 1-2. 2 keer Mambimbi. Nee. Roelof? 2-0. 2-0. 2 keer Kramer. Pelle Clement. Pelle Clement. Oh ja, dat is een beetje... Ja, Ja, dat is een goede voetballer. Dat denk ik ook. Ja, ik Della denk dat Fani, het... goede voetballers daar. Ja. Ik denk dat het een moeizame wedstrijd wordt, maar ik hoop dat Cambuur hem goed herstellen kan van deze zeepert. En dan Jereveen Twente op papier. Ik een heel mooi affiche natuurlijk. Ja. Jereveen Twente. Michel Flap weer. Ja, hij zien holle blessure. Hij is weer fit, hè? Goed zien, dan zet ik weer Spili. En Je hebt ook bij die beste 100 spelers trouwens. ja, zit ik hier op het listje. Johnny Jansen is nog jeugdtrainer van hem zelfs West. Ontwikkelt hem goed, hè? Dus maar wat was het weet eigenlijk? Nou ja, de begoest van Michel Flap. Nee, van wat wordt het? Wat ja. denkst? Ian. Ian. Johnny? Dat denk ik ook. Ik ben wel een beetje om elkaar weg, denk ik, hè? Ja,
En Heerenveen, ja, misschien Twente iets beter? Ja, Op zeker. papier, Twente iets beter? Twente is verder. Ja. Verder. Absoluut. Waarin ben je verder? Salaris en alles. Ja, gewoon. Ja, ook de randvoorwaarden. Materiaal, maar ook gewoon... Randvoorwaarden. Ja, randvoorwaarden, betere spelers, hegere salarissen, Ja, hoor. betere begrutting. Dat hegere absoluut. begrutting. En gewoon vind ik ook gewoon beter voetballen. Ja. Maar goed, Heerenveen speelt thuis. Speelt toch vanuit een gesloten verdediging. Dus maar ik ben heel benieuwd. Wat ik knap vind bij Twente is dat ze die as, die het zoveel routine, met Oenerstal, met Robin Prupper, met Brama, Flap, Van Wolfswinkel. Als al die heren betellen voetbalbuiken optelt op die cruciale as, ja, dat doen ze daar heel goed. En ik denk dat dat ook een bewuste keuze is van FC Twente. Ja, dat betelt dan ook uit. Ja. Ben je erbij trouwens? Ik denk het wel. Ja? Ja. Misschien combineren met een bakje koffie? Nou ja, we zullen zien. Ja. Goed jongens, na je weekend weer een nieuwe sportcast. Dit was dus de eerste sportcast in een nieuwe vorm. Mijn beeld. Is het wat bevallen, Roelof? Nou, gewoon publiek zullen het net bevallen, maar... Nee, ik zie nou het beeld van die inderdaad. Maar die... dikke beulig, jongen. Net Ja, normaal. dikke beulig. Ja. Dikke beulig. Er moet wat onder dingen worden. Nou, waar weet. Misschien in de Daarom doen we dit toch, hè? Ja, eigenlijk doen we dit voor beetje zelfreflectie. Een beetje fit te krijgen. Ja, Ik heb meer zelfreflectie dan Balk. Dan Balk. Ja. Oké. Jongens, maak je hem dankzij ze. Johnny, hartstikke bedankt voor die komst hier in de podcast. Die had ik En dan- jeugdtrainer was trouwens. BRFV, wist dat ik? Van de AI. Dankjewel. Hey, nogmaals dank. Na je weekend weer een nice podcast. Onthoud.